Dit hier achter me, dat is het parkeerterrein waar de vrachtwagens zich verzamelen om aan boord te gaan van de veerboot naar Engeland. Nou, op zo'n grote schaal als in Calais vluchtelingen worden ontdekt, daar zie je geen sprake van. Maar vorige week zijn er wel een flink aantal hier gepakt. Aan boord van de veerboot richting Harwich zijn 64 vluchtelingen opgepakt in 4 vrachtwagens. Ook de vrachtwagenchauffeurs zijn aangehouden. En later op vrijdag zijn hier in Hoek van Holland nog eens een keer 8 vluchtelingen opgepakt. We willen graag op het terrein van de Stenalijn wat vrachtwagenchauffeurs aanspreken, maar daar krijgen we geen toestemming voor. En daarom gaan we naar de parkeerplaats buiten het Stena terrein. Daar treffen we voornamelijk buitenlandse chauffeurs. So we are looking for the, you know, the immigrant people, like in Calais. No? Here, no problem. Calais is big problem. Yes. Yeah. Okay, you. They yeah. are also in your truck, yeah. trying to yeah. get in? Yeah. So what do you do? I don't know. De zelfstandige Nederlandse chauffeurs slaan alarm, omdat ze denken dat steeds vaker vluchtelingen via havens zoals Hoek van Holland willen oversteken. Mocht er nu iemand in de wagen zitten en je wordt erop betrapt, ja, dan ligt de verantwoording voornamelijk bij de chauffeur natuurlijk. Ja, want als hij in Engeland aankomt en hij wordt er aangetroffen, dan moet hij €3500 per persoon aan boete betalen. Aan iets waar hij helemaal niks aan kan doen. De vrachtwagenchauffeurs willen nu dat er extra maatregelen komen. Anders denken zij dat ook in Hoek van Holland de boel zal escaleren. Iedere vrachtwagen controleren, nou dat is natuurlijk, want dat is 24 uur per dag, 7 dagen in de week. Het is bijna onmogelijk om zoveel manschappen op de been te helpen. Ze moeten veel meer de buitengrenzen aanpakken in Europa. En hoe asociaal dat het ook klinkt. We creëren nu een probleem binnen Europa die we dadelijk helemaal niet meer op kunnen lossen.